Basketbalvereniging Jumper 76 viert dit seizoen hun 50-jarig jubileum. En dat ging van start met een openingstoernooi. Het is hartstikke druk. Veel jeugdteams. Teams uit Gennep, Lieshout, Boksmeer. Van alles komt vandaag. Dus ja, heerlijk. Idee voor meer. Om vaker te gaan doen. Ja. En blijft er animo voor basketbal in Venray? Ja, zeker bij de jeugd. Je merkt toch wel, het is een teamsport. Iedereen die eigenlijk binnenkomt vindt het ook echt een leuke sport om te doen. Alleen je merkt wel, heel veel kinderen kennen de sport niet zo heel goed. Dus het is in het begin even wennen. Maar ja, elk jaar komen er nieuwe leden en meestal blijven ze ook. Hoe lang basketbal je al? 5 jaar. 5 jaar al. Ik denk iets 8, 7 jaar ongeveer. 2 jaar. Waarom ben je begonnen met basketballen? Ja, mijn vader deed het vroeger ook. En ja, ik moest een nieuwe sport uitvinden en toen kwam ik hier tegen en heb ik het gedaan. Ik zat bij voetbal, maar dat was niet meer mijn ding, dus basketbal. En waarom heb je toen voor basketbal gekozen? Want er zijn ook heel veel andere sporten. Omdat mijn moeder ook heel lang heeft gebasketbald, dus toen zei ze van dat is een leuke sport. En toen was ik het gaan proberen en toen, ja, dit. Ik zat toen op voetbal en ik dacht, ja, verandering. Ik weet niet hoe oud ik toen was, maar nog redelijk jong. Dus ik had nog een andere sport nodig, dus toen ging ik maar basketbal. Omdat mijn vrienden zijn, ja, ik ben lang. En mijn vrienden zeiden gewoon, ja, kom kijken of je het leuk vindt. En ik vond het gewoon leuk. Hoe ben je zelf bij de club terechtgekomen? Mijn moeder heeft vroeger 15 jaar gebasketbald. Dus ja, eigenlijk langzaam hier gaan kijken, proefles gaan doen. Ja, dat is alweer 25 jaar geleden. Ja, en eigenlijk nooit meer weggegaan. En waarom vind je het zo leuk? Ja, gewoon met de bal dribbelen en dan het spel. Je moet veel nadenken, je kan lekker schieten. Dus ja. Ja, ik vind het gewoon een hele gezellige club en de sport zelf is gewoon heel fanatiek en je hebt heel veel variatie, dus dat vind ik het heel leuk aan. Dat je samen moet werken en dat gewoon, ja, eigenlijk gewoon alles eigenlijk. Samenspelen, er zit snelheid in, je moet kracht gebruiken, ja, je moet nadenken, het heeft eigenlijk alles. Wat zou je nog willen verbeteren aan jezelf dit jaar? Mijn verdediging en met links afwerken. Misschien meer overspelen. Ik denk wel linkerhands lay-up. Ja. En kan je ons uitleggen wat dat precies betekent? Ja, dan zeg maar gewoon 2 stappen en dan met links scoren. Eigenlijk gewoon, ja, gewoon meer praten met teamgenoten en zo. Naast de persoonlijke doelen dit jaar om aan te werken, staan er ook wat extra activiteiten op het programma. We hebben op 11 januari een bingoavond. We hebben even nadenken, we hebben een 3-on-3 toernooi wordt georganiseerd. Samen met de NBB, de Basketbalbond. Dat zal in mei plaatsvinden, 9 mei. En op 30 mei hebben we nog een jubileumdag. Ja, met een groot feestavond. Dus van alles eigenlijk dit seizoen.